Het iepenbier vervier in uw provincie over het spoor wordt uitvierd door twee partijen, Arriva en de NS. Arriva wil groeien in Friesland. De treinen tussen Ljouwert en Grains zitten vaak te vol. Ook de verbinding tussen Zwolle en Ljouwert kan nevens de vervierde beter. En daarom wie staatssecretaris van Infrastructuur Wilma Mansveld uitnodigen. Arriva wil Sjen litten dat ze de zaakjes goed voor elkaar ha en ambitieus binnen. Ik denk dat het heel goed mogelijk is om tussen Zwolle en Ljouwert en Zwolle en Grains stoptrein te laten rijden, zodat het uiteindelijk 4 keer per uur trein naar Ljouwert en naar Grains gaan. Dat moet dienen worden op bedrijven die aantoond hebben dat ze efficiënt werken kunnen. En ik ben ervan overtuigd dat Arriva met haar positie hier in het noorden er het beste haar rol in kan vervullen. Benamen de plannen voor het traject Ljouwert-Zwolle zullen dreig worden. NS had in principe het monopolie op het spoor. Het is zo dat de Nederlandse spoorwegen, de NS, die beheert het hoofdrailnet. Dat is duidelijk wat het hoofdrailnet is. Die hebben aangegeven dat ze op enkele lijnen niet mee zullen dingen in aanbestedingen. Dus dat betekent dat daar alle kansen zijn voor de andere partijen. Het zocht er net naar uit dat de NS de verbinding Ljouwert-Zwolle uit handen jouwt. Maar nevens Arriva hoeft het in het oor net uit te sluiten. Op zich is het net verkeerd dat verschillende bedrijven, als ze maar goed samenwerken, op hetzelfde spoor rijden. Dat zien we elders in het land ook, dat haalbaar is. Nevens de wet is het nou net tastien om zowel Arriva als de NS hoe dit Frieske traject rijden te litten. De politiek moet dan eerst knopen terughakken.